Ik dank u, lieve Heer. Ik dank u, koning. Ik dank u voor wat u is. Ik dank u, die God van gisteren. Die God van vandaag. Die God van die eeuwigheid. Dank u, Heer. Ik vereer u. Hij is geweldig. En roem my Vader. Hij is geweldig van die strijd. Geweldig gezien. Ja, echt vereer u. Als dank jullie maar jaren. Voor wat u is en als een leven. Dank jullie maar Jezus. U is geweldig in die strijd. Ik dank je, Abba Vader. Die liefde van mijn hart. Ik dank jullie maar jaren. Ons dank u, Scepter van Sion. O God van die grondslagvast. Ons dank u, majesteit. Geweldig is u. Jezus. Ons dank u.